Mevrouw, mag ik je wat vragen? Als ik zei Piet Paulusma, wat zei ze jou dan? Nou, dat is Piet Paulusma, mijn vorige buurtjongetje. Kijk. Ja, Salits. Ja. Hier van tweeling, 2 broertjes. En daar had ik weer vaak gepast. Dus ik ken Piet Paulusma heel goed, waar man. Ja. Het mooie waar van Tiesje te midden en waar te midden valt erbij op. Wat een mooie dag, weet je het net. Maar zinnen en ja, koud, maar dat jij het bij de winter. Het wie hoe tropisch, wat een warmte. Hij hier het beter treffen kan voor wat betreft het waar, want ik voel me koud. Deze hebben we voorlopig net nodig. Maar deze komt er wel weer voor in plak. En dan heb ik het natuurlijk over de paraplu. Joen en vannacht horen we die kans op mist, dichte mist op plakken zelfs. Wel, de wien die zal zwak op zijn heestmatig wezen. Dat is een echte weerman. Alleen hij praktiseert niet over het weer. Hij praktiseert alleen over de winter. En Monodai, nog een snierbuiken, de zinnen er wat bij. Hey, Piet, wat kom je doen? Ik ga wat vertellen Waarover dan? over het weer voor het komende jaar. Ja, ik ben een grote Piet Paulusma fan, want we kennen hem een beetje hoor. Vanwege het warmpje, dat je al bij hem en nou ja, we zorgen hem dan wel eens in een café. En nou ja, dat de eerste waar we vregen is, hoe komt het waar natuurlijk, Piet? Het jaar begint met januari. Hey, goedemiddag. Nou, het is weer Gelijk op januari, want je tenen worden blauw. Tenminste als je gaat schaatsen langs de Elfstedentocht. Vraag dat maar aan de Friesen, want wij zijn er aan verkocht. Wanneer is het waar? Piet Paulusma, goeiemiddag. Ja, goeiemiddag. Dit is verste prik. Meestal wel. Ik jij meestal de waarberucht wel. Winter is wat minder dan zomer, maar ook is het eigenlijk altijd ja. Had er het altijd met goeie heen? Hij had het net altijd met goeie hand. Hij zit er ook nog eens naast. En wat denk je dan? Ja, wat denk ik dan? Ja, wat mag je dan denken? Hij is ik maar meest, hij kan er ook eens naast zitten. Dat zit bij al heel eens dan. Piet is belangrijk, want Piet is ijsmaster, maar nog een paar mensen, maar hier is Pasme onder andere. En ja, die bepalen uiteindelijk, nou, kunnen we rieden of kunnen we net rieden. Ik ben ik wel horen waarberichten, maar Piet zien in wezen altijd de eerste. Ja. Die is heilig? Die is heilig eigenlijk, ja. En nou oer naar het waar van Moon. Moon, wat een mooi dag. Maar misschien wat zinnen, misschien wat frost. Moon komt er en rein en in Haas is het -5. Hoe komt het dat je zo goed Piet Paulusma uit kiest? Ja, ik weet het eigenlijk net. Ik deed het gewoon voor de grap en dan, ja, ik zie wel eigenlijk wel. Ik vond het wel grappig. Hier in Kalmesweg, 14 graden en af en toe wat zinnen. Voor de rest bevolkt. Heb je nog ambities als waarman? Nee. Helemaal net? Nee. Je moet hem gewoon. Maar weer even in het nog winterwaarsje.